MacDonald D. Rank Lance Corporal, 9th Division, Cameron Highlanders. Killed in action, France, July 1918. Campbell G. Royal Highland Fusiliers. Killed in action, France, September 1918. Dus, kom maar hachede. Ha schelle rooi. Schelle van. Wij gaan vastkerms gedacht met hatalkar i fiechet slacht. Dus na de mij ook omheen. Nach mij aan de drie schelle. Wat dikke van kan die tuine kermeltje geven mij. Oh, hier graasver. Ah, wat toen kun je tegen raten van gaan. Ha, hij gaat mij gaan forsten nog zijn aan. Ach, heimisch, als je net te goede ben is. Ah, ga niet me ha. Ga niet liedje. Bij mij toeske eigen stjooi eigen am alles. Smen je gekul met asjes ne treisje in die diest. Tot voor ze vuil aan vallen. Ha vreur kakken. Ha vreur kakken gesulleis kan je in me holen ne spianiges me genkes nach. Ik kan je leed diest. Ach, wel, heb ik daar met de volk te liggen. Gaat ik schemes gan jakkeltje nog gutjet, Rudy. Wat doe ik goed en je kan bij aan. Ach, en je schijn maar heet je de schipper. Wel, kom maar even veilig. Ga maar dat je vader kan. Kom maar even geen vissen wie ik het kom bij belke sjury. Belke sjury. Dan ga je naar de school en goede koop het ze doe. Al Berlin ze kan me meer af. Zie dat we forsten nog een jonge goeie baas als een winnet. Hou ski, zo sheriff. Hij is haar bottel als je het al vouwig. Ah, zeg, bij nog krooien honden tussen bel. Ja, zo krooien het van mijn schip af. Hoe wat op het groeien die Janef. Ach, wel nog een kroois gegoeid te kool, dus je mammet dan een wekker het goedje. Ginske wil ik koken. Dat blijft me roer die machinetjes. Het raken aan zijn nek, dus je glinjes te niet in. Gerne zijn vaster solende dauw. Laat me je vecht in je nest. Zij zien je bel volk. The bells of hell, Hurak, or ding-a-ling for them. Not for me. Kijk je wat domme nest. Hij dorg hem je schennig. I is die different is een ganse. Je wil. Tjokkel aan mijn roodie. Ga niet eens ook om je niet. Bij vast gevoelig. Ik is een route naar we zijn gehevig naar Gatel. Istje, Sebel, istje. Regret to inform. Next of kin. James McCulloch. Boarded vessel. Wednesday, Lochmaddy. Did not disembark Kyle or other ports en route. Presumed drowned. Sincere condolences, Hector Murray, Captain.